Ja, ik heb dit van Minso gekregen. En dan staat, this gift is for you, for you. En ja, we gaan het openen. Ik ben heel benieuwd wat daarin zit. Ah, kijk hoe cute. Het is van Mystery Bag iPhone Small. Yay! Yay! Which one you want voor iPhone? Ik wil heel graag de iPhone 17. Mijn clan. Yay! Miniso! Het komt van Miniso. En het is gemaakt in Japan. Open! Get open! Welke iPhone heb ik? You got dit. Wat is dit? Oh, je kan kiezen common, hot of cute. En het is 3. Yay. Heb ik cute? Oké, ik wil open. Open. Knauwen. Get open. Yay. Matcha chocolade. Matcha chocolade. Matcha chocolade. Morgen ga ik ook op vakantie. Nee, wanneer? Oh ja, juist. Ja, ik heb de cutie. Look how cute. Ik ben zo blij. I love it.